skatefeest is inmiddels niet meer weg te denken uit Veulen. Het feestje werd afgelopen zaterdag voor de 8e keer georganiseerd. Dit is ooit begonnen als examenfeest, wij als groep met vrienden van 20. En dus eigenlijk heel per ongeluk kwamen er ineens 600 mensen. En toen is het uitgegroeid naar dit. Toen van examenfeest naar 5 en nu naar festival. En ieder jaar wordt er een thema bedacht. Dit jaar is het thema Mexicaans. Kun je binnen heel goed zien. We hebben een rodeo-stier neergezet, we hebben sombrero's gebouwd. Ja, en dat soort dingen. Het skatefeest lijkt een beetje uit zijn keten zijn gegroeid. En daarom zijn ze verhuisd van de schuur aan de Jegerhofweg naar een tent in het weiland. En daar hopen Evie en Niek veel feestgangers welkom te mogen heten. Wij hopen vanavond toch stiekem wel uit te verkopen. We hebben nog een paar dagkaarten en dan hopen we uit te verkopen. En dat is de eerste editie dat we uit gaan verkopen. En dan moet je denken aan ongeveer 1000 personen. En uiteindelijk raakte het skatefeest helemaal uitverkocht. En met een biertje of wijntje in de hand kon er worden gefeest in de Silent Disco of bij de Hot Chip Heroes en Fat Guys. Ondanks deze mijlpaal wil Skatefeest Veulen verder groeien. Ja, de wens is wel, nu we dit zo op deze manier hebben gedaan, een soort festival, om het wel verder uit te laten groeien. En meer bezoekers te trekken. Maar we doen het vooral voor ons eigen plezier. En dat is vooral heel belangrijk, dat wij er plezier in hebben. En dat merk je zo goed dit jaar en dat is gewoon genieten. En dat is een van de grote krachten van Skatefeest Veulen. We regelen dit gewoon met z'n allen. Dan beginnen we begin van het jaar hebben we onze eerste vergadering en dan gaan we dit opzetten. En ja, dan wordt er gewoon veel geregeld en een week van tevoren beginnen we met bouwen. En we zijn dus met 20 man, iedereen heeft zijn eigen kwaliteiten. Sommigen zijn regelaars, sommigen zijn showers. We hebben elkaar allemaal nodig en daarom is het fijn dat we het als groep ook gewoon kunnen doen. Een volgende stap om door te groeien zou een uitbreiding naar een meerdaags festival kunnen zijn. Daar hebben we het eigenlijk nog niet echt over gehad. Het is wel een keer geopperd, maar daar komt heel veel regelen bij kijken en dat is nog even kijken hoe we eruit moeten werken. De datum voor editie nummer 9 is in ieder geval bekend. Of het bij deze ene dag blijft, zal de toekomst moeten uitwijzen. Maar tot zaterdag 19 augustus volgend jaar heeft iedereen de tijd om bij te komen van deze editie van Skatefeest Veulen.